In deze aflevering van Markant zijn we op bezoek bij gemeentesecretaris mevrouw Ineke Depman. Ineke Depman werd in 1954 in Breda geboren en verhuisde na 5 jaar door het beroep van haar vader naar Den Haag, waar ze verder opgroeide. In 1963 kwam het gezin met 5 kinderen naar Oosterwijk. Nou, wij gingen naar Oosterwijk omdat wij zomers op de Reebok zaten, dus we kenden Oosterwijk. En wij gingen op de hoek van de Wildermansstraat aan de Dotterstraat wonen. Dus in een buurt, toen een nieuwbouwbuurt, waarin heel veel mensen van buiten Oosterwijk kwamen wonen. En waar ging je naar school? De Agnesschool. Dat was de eerste keer dat ik op een meisjesschool zat. Dat was overigens de eerste keer ook dat ik nonnen zag. Ja. En had je toen eigenlijk al een keuze gemaakt wat je later wilde worden? Nee, niet echt. Laten we eerst maar eens naar de middelbare school gaan. Ik had 2 oudere broers die daar al naartoe aan het fietsen waren naar Tilburg. Dus ik fietste ze gewoon achteraan. En wat was je vervolgopleiding dan als je achter hun aan fietste? Ik ben naar de HBS gegaan in Tilburg. Overigens vonden ze dat al heel snel niet leuk meer dat ik achter ze aan fietste. Maar HBS, Paulus HBS en dat werd later Kopenhagen. En daarna heb je nog verschillende opleidingen gedaan. Ik dacht meer in de sociale sector. Ja, ik heb pedagogiek gestudeerd in Utrecht, niet afgemaakt, te veel gefeest. En daarna sociale academie gedaan in Breda. Maar gezien de opleiding resulteerde dat waarschijnlijk in de eerste baan. En wat werd dat? Ik heb in Tilburg bij het buurtwerk gewerkt. En eigenlijk in de leukste buurten van Tilburg. Jaar of 20 in verschillende buurten. De ene buurt noemden ze mij sociaal werken. De andere deed ik vooral de teamleiding. En zo ben ik zo een beetje door al die buurten heen geschoten. Begonnen in Broekhoven en textielbuurt heb ik gedaan, Zand. En, ja, Broekhoven is nu wel bekend geworden de laatste tijd op tv. Maar was dat een leuke buurt? Ja, ik vond het, het was soms moeilijk werken. Maar het was wel eerlijk werken en dat... Ik vond het wel een leuke tijd. Ik heb daar 9 jaar gewerkt in het buurthuis. Dat was wel goed bevallen dan in die tijd. Ja, nou je moest soms wel goed achter je kijken wat er allemaal gebeurde. Maar het was wel een leuke periode. En daarna, wat heb je? Dus daarna ben je uit dat buurtwerk gestapt en heb je dus andere dingen gedaan? Ja, ik ben ook ambtenaar geworden in de gemeente Roermond. Daar heb ik een jaar of 6 gewerkt. Heen en weer gependeld. Met de trein is hier blijven wonen en daar gewerkt. Was ik een van de directeuren bij de gemeente. Ja. Je woont al jaren samen met de partner Jacqueline. Ook al een hele tijd geloof ik, hè? Ja, al meer dan 30 jaar. Ja. En Jacqueline die werkt hier in Oosterwijk bij de Hondsberg. Dus alle twee werkzaam in Oosterwijk. Je bent ook al jaren lid bij het Oosterwijks Orkest, hè? Het Oosterwijks Orkest. Ja. Wat speel je daar? Ik heb klarinet gespeeld. Ik speel nu tenorsax. En ik speel er al heel lang vanaf dat het de Harmonieorkest Oosterwijk was, tot nu het Oosterwijks Orkest. Ja. Zijn er daarnaast nog andere hobby's? Doe je nog ergens meer muziek maken bijvoorbeeld? Ja, ik speel ook al heel lang bij het Campies Volksorkest. Een groep mensen die volksmuziek maakt. Mensen komen uit heel de Kempen en we zien elkaar 1 keer in de maand. En daarnaast nog hobby's. Ik zie je wel eens met carnaval, bijvoorbeeld, om even wat te noemen. Dat lijkt me ook wel een hobby, hè? Ja, die hobby heb ik lang gehad. Ook muziek gemaakt met carnaval, maar ook voor op de optocht gelopen. En de meest vreemde uitdossingen. Dus ik weet niet, ja, soms ook wel mee, soms ook niet mee met carnaval. Ja. Afhankelijk van de drukte natuurlijk. Nee, ook van de zin. En, ja. Ik weet dat je jaren actief bent in de politiek en nog steeds natuurlijk op de een of andere manier. Heb je dat van huis meegekregen? Nou ja, politiek niet zo, maar wel maatschappelijke betrokkenheid. Van altijd bezig zijn met wat er in je eigen omgeving gebeurt. Ik weet dat wij thuis, wij hadden geloof ik onder iedere bed een extra matras. Want er sliepen altijd extra jongeren bij ons die op de een of andere manier niet thuis konden blijven. Dus dat was wel een sfeertje bij ons thuis. Ja, dus het was eigenlijk wel een sociaal opvanghuis dan zo'n beetje, bijna. Ja, er kwamen heel veel mensen. Ik hoor nu nog mensen die zeggen, ik kwam altijd bij jou thuis. En dan moet ik nog eens goed kijken of ik ze herken. Maar, het was een hele grote groep jongeren die altijd bij ons kwam. Ja.
Oh, heel fijn. Ik stel voor dat we nu naar de plaats gaan waar de politiek bedreven wordt. Wanneer werd je gemeentesecretaris van Oosterwijk? In 2008 ben ik benoemd als gemeentesecretaris. En hoe gaat dat? Komt er dan de raad aan te pas? En wie bepaalt dat? Is daar een procedure voor? Of zeggen ze nou kom maar even en ga maar zitten? Nou, het is in dit geval een hele lange procedure geweest door een extern bureau die dat gezocht heeft. Ja, ik heb gewoon gesolliciteerd. En het is niet de raad meer, het is het college en een aantal collega-ambtenaren. Dus dat wil zeggen dat het toch een hele, is een zware procedure dan? Ja, ik heb aan de tafel gezeten met heel veel mensen die de meest uiteenlopende vragen stelden. Maar uiteindelijk kozen ze mij. Dus, Heeft het ermee te maken dat je al in Oosterwijk woonde? Nou ja, ik denk ook met de ervaringen die ik in Roermond heb opgedaan bij de gemeente. Ja, en misschien ook de betrokkenheid in Oosterwijk, dat kan zijn. Ja. Wat is nou het verschil tussen een griffier en een secretaris? Want ze schrijven alle twee dingen op, maar kun je even uitleggen? Ja, ik schrijf heel weinig hoor. Ik heet gemeentesecretaris, maar ook algemeen directeur van de organisatie. Dus ik ben ook directeur van de ambtelijke organisatie. En de griffier is de ondersteuner van de gemeenteraad. Dus die twee organisaties zijn een beetje uit elkaar gehaald. De organisatie, de ambtelijke organisatie, samen met het college en aan de andere kant de gemeenteraad. Dus wat vroeger gebeurde met de secretaris die naast de burgemeester aan tafel zat, is dus niet meer. Dat is de secretaris niet meer. Nee, dat is nu de griffier. Dus je bent dan de baas van alle ambtenaren. Hoeveel zijn er dat? Ongeveer 200 zijn er dat. Die zitten niet allemaal op het gemeentekantoor, zitten natuurlijk ook op de gemeentewerf bij het gemeentelijke sportbedrijf. Dus zitten door heel Oosterwijk heen. Dat lijkt me toch wel een behoorlijke zware functie om 200 mensen aan te sturen dat het allemaal goed blijft gaan. Want ja, er kan wel eens eentje uitvallen of er gebeurt wel eens wat. Dan komt dat allemaal op je barstje terecht? Nou, gelukkig niet allemaal bij mij. Uiteindelijk als het helemaal fout gaat wel. Maar we hebben wel wat mensen in de organisatie die dat mee aansturen. Ja, ik vind dat een hele klus, 200 man. Nou ja, maar het gaat heel goed. En natuurlijk gaat er af en toe wel eens een keer dingen verkeerd. En dat is altijd bij een organisatie die zo groot is. Ja, en dan tot slot. Hoe lang blijft een gemeentesecretaris? Hè? Daar jaren aan gebonden. Ik bedoel, wethouders zitten jaren aan gebonden enzovoort enzovoort. Maar dit is een heel ander verhaal, hè? Ja. Nou, een gemeentesecretaris zit niet... Ik word niet gekozen. Dus ik ben gewoon in dienst van de gemeente. En... Ja, een gemeentesecretaris blijft totdat hij een andere functie heeft vervuld. Ik kan bijna zeggen dat het dood erop volgt, maar zo werk is het ook weer niet, hè? Nee, gelukkig niet. Daar ben ik nog niet van plan om dat te doen. Nee. Nou, dan dank je voor het interview en ik wens je verder alle goeds voor de toekomst. Dank je wel.